Wat aan? Ja. Lekker man. Dat is nog niet voor sop van te maken, hè? Daar loopt. Je moet de eetmachine op die bot op. Want die hyena zet op die bot op. Je hoort ze gewoon een keer, toen we weer in Afrika waren, hoort ze gewoon zo. Dat ze die bot aan wil bij te worden. Kraken, hè. Ik heb het van hem. Ja, dat is niet zo goed, de Klaas. Ja, ja, het weer kaats natuurlijk. Ja. Het is ook een behoorlijk bot, hè? Oh, zo. Rieten aan hem, hè? Jo, zeker, ik heb nog niks voor sop eraan. Ja, meid. Lieve opa. Dat van jullie, ja. Maar even niet. Ein Mensch. Nee, 55, hè. Das ist meine Hälfte. Ja, die boven hebben ze als andere. Ja, dat was Circle of life. Opa, is dat een boot? Ja. Oh, een boot. Hij is aan een bodem knabbelen. Knabbelen, hoor. Mocht de knurken afknabbelen. Ja, zeker. Dat weet ze nou niet. onze little dog. Have you read? There were 300, 500. Lekker. Hebben we de jeep zoeken, hè? Ja, dat Ja, zie de ik. jeep zoeken. En die van